Een aan de Ossenkop in Leeuwarden geparkeerde Jaguar is in de nacht van zondag op maandag uitgebrand. Rond 1:30 werd er een knal gehoord, waarna de auto in brand stond. De auto kon geblust worden door de brandweer. Er kon niet voorkomen worden dat de auto heel veel schade opliep. Om te controleren of al het vuur goed uit was, moesten de brandweerlieden de kofferbak openen met hydraulisch gereedschap. De auto had een cataloguswaarde van meer dan 100.000 euro. Kort na de brandmelding gaf de politie een burgernetmelding uit om uit te kijken naar de brandstichter. Het ging om een slanke, getinte man met een zwarte bril. Hij droeg een zwart leren jas en een blauwe spijkerbroek. Hij zou op een fiets gevlucht zijn. Er werd niemand aangetroffen die aan het signalement voldeed. De auto stond geparkeerd in de buurt van het advocatenkantoor Anker en Anker. Zowel de politie als het advocatenkantoor laten weten dat de auto niet van de Ankers is.